Ze blij in mijn kantoor. Wat? Ik heb niks te maken. Ik werk niet zo. Wees mijn man. Ze blij in mijn fucking kantoor. Snij je haren, man. Snij niet je haren. Alsjeblieft. Ze staan in mijn kantoor met zulke haren niet. Nooit. Nooit, die man. Die met haar jaren niet. Nooit. Nee, haar jaren niet. Wacht. Hou vast. Ze heeft jullie het kwaai met jouw zoet. Elke avond is het zo. Ze hebben me niet iets keer. Wieso stunk je haren niet, Anne? Wieso niet? Dus als het nog maar jaren wat stunk, jouw ballen wat stunk, man. Zijn jullie niet kwaai, Kan ze niet vals haren opzetten? Die haren liggen lelijk, man. Dit moet je... Wie is zij? Ze is lelijk nou. Met die haren. Oké, dan. Hoe is het skallet? Hoe zit het nog zo haren? Ze kan even niet zoeken. Vanavond ga ik een tijklap. Met mijn tijharen. Ik hou van jou. Ik was lief van jou.